Dit is nieuwsuitzending nummer 159. En ik ga bellen, ik ga skypen met Jurk Kliesman. En wij gaan het hebben over Rulers of Evil. En hij staat er helemaal klaar voor. En ik ga hem nu bellen. En onderwijl pak ik de PDF erbij. Ik heb nieuw internet vandaag, dus het... Dag Jurk. Hallo. Hallo. Dag. Ik ben er helemaal klaar voor. Dat ik heb al, prima. Ik heb al een hele korte intro gehouden, aha, maar die was heel kort. Ja, gewoon ja, was je even aan het bellen. Ja, ja. Ja, ja, is geen probleem. Hoe gaat het met jou? Oh, prima. Of fijn te horen, fijn te horen. Prima, ja. Ik heb gisteren eindelijk eens nog een keer een deel ingelezen van... The Secret History of the Jesuits in Duits. Mm-hmm. Dat was meer dan een maand geleden dat ik daar nog aan gewerkt heb. En gisteren heb ik daar nog een deel van ingelezen. En dus... Oh, fijn, dus je bent... Dat wordt ja. Tijd dat ik met dat boek een beetje verder kom, want dat is echt schitterend om te lezen. Bijzonder is het allemaal. Mm-hmm. Ja, en nu ben ik weer aan het luisteren naar de oude archieven van Tom Fress. Mm-hmm. Van First Amendment Radio van 2009, waar dat hij Simon the Sorcerer... Dus Simon Peter versus Simon Magus aan het lezen is. En mm-hmm. Dat is schitterend, want ik had dat ook al lang gepland om te doen. Dus ik luister eens een keer naar hoe hij dat doet en dan doe ik het later zelf. Ja. Dus ja, dat papier wat we lezen is sowieso hetzelfde, maar ja, iedereen heeft zo zijn eigen commentaar en zijn eigen stijl. Dus. Mm-hmm. En ik wilde dat al lang doen, omdat ik het papier al lang had. En nu heb ik per de gelukkige omstandigheden dat Brett mij de complete archieven van First Amendment Radio een tijd geleden toegestuurd heeft. Oh! Oké. Okay. Ja, even voor de luisteraars. Brett, dat is Brett Norman. Ja, wel, ja. Jij kent hem, ik ken hem. Of ja, ik ken hem niet, maar wij kennen de naam. Je kent hem van mijn zending in an hour of the truth. Ja, precies. Ik ken zijn stem ook. Hij heeft een hele vriendelijke stem. Ja. Hij is een schrijnwerker uit Minnesota. Wat is dat? Een schrijnwerker. Wat is een schrijnwerker. Ja, ik ken het woord niet. Timmerman. Oh, een timmerman. Ah. Een carpenter. Een carpenter, oh natuurlijk, ja. Dat is een schrijnwerker, zeg je dat niet in Vlaams? Nou ja, wij zeggen gewoon bouwvakker of timmerman. Ja. Oh, daarom zei ik ook timmerman, maar ik dacht schrijnwerker, dat is toch de normale Vlaamse benaming, Nederlandse benaming voor een timmerman, voor een carpenter. Ja, dat zou kunnen. Ja. Tischler in Duits. Ja. Een Tischler, ja. Ja, maar dat wist ik wist dat hij in de bouw werkte. Mijn hele familie is schrijnwerkers. Oh ja. Mijn vader was een geleerde schrijnwerker, zijn broer heeft een schrijnwerkerij en die zijn twee zonen hebben dat nu overgenomen, hebben allebei een schrijnwerkerij. Aha. De enige die compleet buiten de spoor loopt in die familie ben ik. Hè? Oh, oké, okay, ja, je moet er toch eentje hebben. Ik heb daar niks mee te doen. Maar aan de andere kant, Luther, als hem op de Wartburg verbleef en daar de Bijbel vertaald heeft naar het Duits, leefde daar onder de synoniem Jonker Jörg. Oh, is dat zo? So, ja, tuurlijk is dat zo. Ik lieg toch niet, dat weet je toch? Nee, maar ik mag toch verbaasd zijn? Tuurlijk mocht je dat, als je dat niet weet. Ja, dat is wel bekend, ja. Jonker Jörg, ja. Hmm. Exact mijn naam. En het grappige was, mijn ouders hebben mij ooit eens een keer verteld, dat als mijn moeder zwanger was, dat ze wisten dat mijn naam Jörg ging zijn. Ze hadden geen flauw idee welke naam ik zou hebben voor het geval dat ik een meisje zou zijn. Dus. Leuk te horen, wat leuk. Ja, dat zijn zo van die dingen. Een hele familie van schrijnwerkers, maar ik ben dus absoluut geen. Ja, ik heb twee linker handen. Ja. Bij wijze van spreken, zoals we dat in Duits zeggen. Ik weet niet hoe dat is. Ja, ja, op het Nederlands is dat precies hetzelfde. Ja, ja voilà. Dus, ja. Mijn hersenen werken beter als mijn handen, laat maar zo zeggen. Mm-hmm. Dus als we verder willen gaan in het boek, dan stel ik voor dat we kapitel 1, bladzijde 3... verder gaan, want daar zijn we ongeveer blijven staan, dacht ik, achter de opnoeming van al die verschillende door de katholieken bestudeerde bestuurde afdelingen van dat Amerikaanse alledaagse leven, hè, om het maar een keer zo te noemen. Ja. Te beginnen met Frank Annunzio, Joseph Biden, Edward Kennedy, al die namen. Dat Joseph Biden, Edward Kennedy en John Kerry. Mm. Waarbij voornamelijk eigenlijk die twee, de eerste en de derde die we juist opgenoemd hebben, Joseph Biden, vicepresident onder Obama, tot een paar dagen geleden dus. Ah.
en John Kerry, de voormalige minister van Buitenlandse Zaken in de Obama-administratie voor Hillary Clinton. Ja. En eveneens als George W. Bush, een Skull and Bones Man, aha, in 2004 ja in de electie, of selectie, hoe je het ook wilt noemen, ja, tegen Bush aantrad en dat sowieso een van de twee Kandidaten als Skull and Bones zou gewonnen hebben, of dat dat nu Bush was, die seine Regierung verder zette, of Kerry die overnam. Dat speelde geen rol, want ze komen allebei uit hetzelfde nest en zijn allebei gecontroleerd van dezelfde poppenspeler. Dus, ja. Als ik een korte interruptie mag houden. Ik heb een film gekeken en die heet The Good Shepherd. Ja. De goede schaapherder. Uh-huh. Ik weet niet of jij hem gezien hebt, maar daarin zie je Skull and Bones. Met Matt Damon is die, ne? Wat zeg je? Met Matt Damon is die, de acteur. Oh, Matt Damon. Ja, ja. Dat zou goed komen. Ja. Ja. Dat is een bijzonder vreemde film. En daarin zie je ook die ontgroening. Mm-hmm. Dat ze... Ja, je mag het niet zeggen op de radio. Het is te vies voor woorden. Nee, daar zeggen ze dat of laten dat zien wat ze willen laten zien, niet dat wat daadwerkelijk plaatsvindt. Zou het nog erger? Ja, waarschijnlijk is het nog erger wat er plaatsvindt. Ja. Oké, continue, Monami. Ja goed, dus wat ik in feite maar wilde zeggen is van we zijn hier bezig uiteraard met die almanak van 1992. En toen waren dat mensen dus zoals Joseph Biden en John Kerry. Dat kunnen we zien. We zijn nu 2017, 25 jaar later. Aha. En nog altijd diezelfde mensen in zeer machtige posities. Hè? Ja. Dus hoe dat je, als je Jesuiten getraind bent, daar in de regering altijd blijft. Die kan mij dan niet vertellen, een man, dat die al die jaren door constant terug verkozen geweest zijn. Nee, dat kan toch niet. Dat is een carrière. Oh. Dat zijn beroepspolitikers. Ja. En wat is een beroepspolitiker in de eerste plaats? Corrupt, want hij doet het voor het geld. Ja. En opgeleid van Jesuitenscholen. Joseph Biden heeft Fordham University afgestudeerd. Fordham is de Jesuitenuniversiteit in New York. Mm-hmm. En John Kerry gooit het over een andere plak en gaat in plaats van de openbare katholieke kaart spelen, gaat hij via de vrijmetselaar spelen. Dus Skull and Bones. Ah, ja. Maar de vrijmetselaars zijn aan de top gecontroleerd van de Zwarte Paus. Ja, natuurlijk. Dat leren we nog als we verder in dit boek gaan. Dus alsjeblieft, ver voort in dat boek. En gelijk we afgesproken hebben, als iets is, als ik een commentaar wil geven of zo, dan... Ik ga voorlezen. Ik pak hem op na die opsomming. Vatican Council's IP's Constitution of the Church. Daar moet je verder, dacht ik. Ja. Oké. Okay. Vatican Council IP's Constitution on the Church, 1964... instructs politicians to use their secular offices to advance the cause of Roman Catholicism. Catholic laypersons, whoever they are, Jij wilde dat in Nederlands zeggen, hè? Wat? Je wilde dat toch in Nederlands voorlezen? Oh, zou ik het in Nederlands, gelijk in Nederlands vertalen? Gelijk dat je vroeger deed in je eerste video's, dat was toch schoon, ja? Je moet ja. In Engels kunnen de mijn video's gaan kijken. Ja, precies. Ja, help me maar. Dus, ik wil dat in Vlaams zeggen. Dus. Ja, precies. Het Vaticaans Concilie IP's, maar dat weet ik dan niet. Wat is IP's? Dat weet ik ook niet, maar nee, precies, het gaat over dat het over de constitution van de church gaat. De dus, grondlegging van de kerk, dus het fundament van de kerk. Dus, en dat zijn dus grondwetten die gelegd zijn tijdens het Tweede Vaticaanse Concilie in dat plaatsvond tussen 1963 en 65. Ja, pak ik me op. Dat concilie instrueert de politici om hun seculaire kantoren, maar dat is een seculaire werk, dus een wereldse werk, te gebruiken om de oorzaak van het Romeins katholicisme te bevorderen. De vooruitgang. De vooruitgang, ja. Van het Romeins katholicisme te bevorderen. Ja, precies. Katholieke laypersons. En wat is een layperson? Een katholieke werker of zo? Ja, een gewone mens. Dus iemand die niet tot de klerus hoort. Mm-hmm. Wie ze ook maar zijn, worden geroepen om al hun energie te spanderen voor de groei van de kerk en zijn en haar gecontinueerde heiligheid. Oh, wat erg is dit wat hier staat, hè? Ja. En, ja,
en te veroorzaken dat de katholieke kerk hedendagen en operatief is in die, op die plaatsen en omstandigheden waar het alleen kan zijn dat zij het zout van de aarde wordt. Ja, omdat kijk, in those places and circumstances where only through... Ze moeten precies die plekken opzoeken waarin de katholieken het zout der aarde worden. Het gaat erover, je moet het in samenhang met die... U bent weg, meneer Gliesman. Ik ga even opnieuw connecten, niks aan de hand. Ik heb mijn opname hier gewoon apart lopen. Oh, is hij al. Oh, dat is jammer. Mijn internet doet het toch echt wel. Ja. Try it again. Ja, anders breek ik dit gewoon eventjes zo. Even kijken wat ik ga doen. Ik heb toch gewoon een video over hier. Search in order to credit is. Ja. Skype stoppen. Opnieuw bellen. En Skype is gewoon ziek. Weg met die Skype. Krijgen jullie onderhand ook nog computerles? Skype ook. Kijken of dit beter gaat. Jo? Ja, daar zijn we weer. Ja. We vielen even weg. Dat viel even weg, ja. Dat ja. Kunnen we wel zeggen. Just waar ik bij de uitleg was over het zout van deze aarde. Ne? Gelijk dat in de Bijbel geschreven staat dat Jezus zegt tegen zijn apostels, jullie zijn het zout van deze aarde. Mm. En dat op een andere plaats in de Bijbel geschreven staat, wat is zout waard als het zijn smaak verliest. Mm. Precies. Dus je gaat het erover dat de Romeins-Katholieke Kerk zichzelf het zout van de aarde noemt, natuurlijk, in opvolging van de kerk van Jezus Christus. Zoals ze valselijk beweren dat zij de enige echte kerk van Jezus Christus zijn. Ja. En dat heeft daarmee te doen, deze zin. Absoluut, absoluut. Erg lelijk. En dat is boek 4, pagina 33. En het Tweede Vaticaan zegt verder dat alle katholieken door hun competentie, dus door hun vermogen, moet ik even de volgende pagina pakken, door hun vermogen het federale reservesysteem overzien. Dat is de Federal Reserve, dat is de Centrale Bank van Amerika. Dat is niet de juiste pagina waar je nu zit. Ai, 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 ai. Even kijken waar ik dat zit. Door hun competentie en seculaire discipline is. Ja, ik zie hem. Ja, ik moet even de volgende pakken. Nu zit ik paar, ja. En hun seculaire disciplines en door hun rol om vigorously, dat is gewelddadig bijna. Vigorously is in elk geval nadrukkelijk. Nadrukkelijk, ja.
moeten bijdragen in hun bijdrage, zodat de goederen, het goede van deze wereld, meer... Dat de goederen van deze wereld beter verdeeld worden onder alle mensen. Ja. Ja? En, dus dat is weer dat common good, dat gemeenschappelijke goed van Thomas Aquin, waar Paus Franciscus 6 keren over sprak als hij in de Senaat van de Verenigde Staten was in 2015. Mm-hmm. Ja? En dat het mogen tot de progressieve, universale progress bijdragen en de christelijke vrijheid. Dat wordt universaal, eventjes... Het wordt universaal, en dat wordt in de catechisme de kleine kinderen al direct geleerd, het woord universaal is altijd en overal totaal vervangbaar door het woord katholiek. Ja. Dus als we universaal lezen, in geschriften van de Romeins-Katholieke Kerk, dan wil dat niks anders zeggen als katholisch. Ja, dat is ook, dat heb ik me ook bedacht, want Alex Jones... Jij kent die natuurlijk van hart, haven tot gort. Maar de andere mensen misschien niet. Maar die heeft het altijd over de globalists. De globalisten. Maar ook de globalisten zijn universalen. Zijn ook gewoon katholieken. Tuurlijk. Alleen hij gebruikt het woord globalist. Om het woord katholiek te vermijden. Mm-hmm. Dat al die katholieken, ik pak hem er even op. En dat al die katholieken op hun eigen manier, mee in their own way, mogen bijdragen aan, aan de universele vooruitstreving, vooruitgang, in menselijke en christelijke vrijheid. Katholieke vrijheid, Perry. Ja, maar je kan er geen verschil maken tussen menselijke en christelijke vrijheid. Dat is mijn eerste ding. Je moet er een je moet er een verschil maken natuurlijk, want dat woord Christian, christelijk, wordt van de Romeins-Katholieke Kerk misbruikt. Je moet elke keer als zij schrijven over christelijk, je daarvan bewust zijn en ook de toeschouwers vertellen dat daarmee katholiek bedoeld is. Er is een verschil tussen Bijbels-Christendom en Romeins-Katholicisme. Absoluut. En het Romeins-Katholicisme misbruikt elke keer dat woord christendom voor hun agenda. En het is onze opgave, als we zo'n boek lezen, dat als we hier schriften van de Romeins-Katholieke Kerk analyseren, dat we onze lezers, luisteraars en toeschouwers daarop wijzen, dat met Christian Freedom hier bedoeld wordt katholieke vrijheid, niet christelijke vrijheid. Absoluut. Christelijke vrijheid is die vrijheid die ons God geeft. Katholieke vrijheid is de vrijheid van de God van de Bijbel. Dat is een groot verschil. En wat ik dan zie, is dat hier onderscheid gemaakt wordt tussen menselijke, namelijk human, en Christian. Alsof het twee verschillende dingen zijn. En de grap is juist, dat is maar één ding. Maar je kan inderdaad wel verschil maken tussen katholicisme en mensdom. Want ik ga niet, en jij ook niet, ik ga niet achter een man achteraan lopen die eruit ziet als Sinterklaas. En je zit op de juiste spoor en toch zit je nog in de verkeerde richting. Ja, vertel me maar. Want dat woord human is niet Bijbels. Dat is een uitvinding van de duivel. Daarom heb je ook human resources en human rights en al die kwatsch. Dat is allemaal met betrekking tot de schepping van de antichrist, van de persoon die hij geschept heeft. Ah ja, ja. Ja? Daar kunnen we, Zesde Kivi Act van 1666, daar gaan we dus weer een heel andere richting op en dat houdt ons uren bezig, dat doen we dus niet. Maar er is een verschil tussen de schepping van God aan de ene kant en de schepping van de antichrist aan de andere kant. Ja. Op de ogenblik als wij geboren worden, en onze ouders melden ons bij de staat aan en ze krijgen een geboorteoorkunde of een geboortecertificaat, of hoe je dat ook wilt noemen in Vlaams. Dat is niks anders dan een ontvangstbewijs. Ja. De ouders krijgen een ontvangstbewijs dat ze ons in de ophoed van de staat gegeven hebben op dat ogenblik. Ja. En op dat ogenblik creëert dit systeem een persoon. En die persoon is een humane persoon. Ja. En daar gelden dan ook humane rechten voor.
Maar als je dus niet onderstaat aan de macht van de paus, bij wijze van spreken, omdat je een herboren Christ bent, dan gelden ook al die humane Rechten, die Menschenrechten natürlich nicht voor u. Het is daarom dat je zoveel, tussen aanhalingstekens, ongerechtigheid hebt op deze wereld. Want de paus bestemt wie mens is en wie niet. Ja, en als ik eventjes mag zeuren over Engels, ik vind het woord human erg lelijk. Is ook. Human. Ja, ook het woord woman. Dus dan, je kan er bijna van schrikken. Je moet gewoon midden in de nacht moet je heel hard roepen, human of woman. Je gaat er gewoon van schrikken. Wij in het Nederlands, en in het Duits heb je dat ook, wij zeggen gewoon mens. Het is een mens. Dat zegt men in Engels ook. Men zegt man. Ja. Maar het probleem is dat dat ondertussen zo veranderd is. Hm. Dat wij zo geformd worden om de Romeinse taal te gebruiken en de Romeinse woorden te gebruiken. Hm. Dat wij van humane spreken en van humanisme en dergelijke kwatsch. Ja. In plaats van mensen. Ja. Ja. In de Bijbel staat duidelijker in. God heeft de mens geschept. Ja. Man en vrouw heeft hij ze gemaakt. Ja. Ja? Daar staat niks in van humans. Nee. In de Bijbel. En dus ik vertik het om dat te gebruiken. Ah, ja. En ik wil nog een keer een andere woord, een ander ding eventjes gaan zeggen. Dat heeft hier niks mee te doen, maar omdat je juist eventjes op dat Engels vloekt. Je weet dat de Engelsen, of dat nu Engelsen zijn, of dat Amerikanen zijn, of Australiërs, of waar ze ook Engels spreken. Hoe noemen ze over het algemeen hun kinderen? Ik wist dat je erover zou gaan beginnen. Je kent me al te goed. Ja, kids noemen ze dat. En wat zijn kids? Dat zijn kleine geitjes. Dat zijn kleine geiten. Ja. En waar maakt de Bijbel het verschil? De schapen zitten aan de rechterkant van de Heer. En de geiten zitten aan de linkerkant van de Heer. Ja. En de mensen noemen hun kinderen geitenkinderen. Kids. Ja, kids. Ik vertik het om dat woord te gebruiken. Af en toe, moet ik zeggen, gebeurt het bij mij ook. Gewoon omdat dat zo lang erin zit. Ja. Maar ik probeer over het algemeen van children, van kinderen te spreken. En niet van kids. En daar moeten zich die mensen maar eens een keer bewust zijn van. Want in feite is dat een respectloze benaming die ze aan deze wonderbare jonge mensen geven. Het is een mooi gebruik op zijn Nederlands om te spreken over jongens. En dan kan je ook tegen ook meisjes onderling in het Nederlands kunnen tegen elkaar zeggen, jongens, we gaan weg, of zo. Ja, gelijk dat ze in Engels zeggen guys, ook al zijn het zijn vrouwen. Oké, ik ga weer verder vertalen, ja? Ja, tuurlijk, doe maar, sorry. En to remedy, ik moet even zo. En om te repareren de gebruiken en voorwaarden van de wereld. Als zij verleiden tot zonde. Zodat ieder geconformeerd, ieder zich zal richten naar de normen van waardigheid. En dat ze mogen profiteren van het beoefenen van de zedigheid. Anders dan het te verhinderen. Anders dan het te blokkeren. Wat bedoelen ze hiermee? Om de gebruiken en condities van de wereld. Als zij verleiden tot zonde. En die moeten ze repareren. Zodat iedereen dezelfde kant op zal kijken. Naar de normen van gerechtigheid. En dat ze mogen profiteren van het. Ja, virtue is toch zedigheid? Wat? Ja. Het beoefenen van zedigheid anders dan het te verhinderen, blokkeren. Ik snap niet waarom je dit zou moeten zeggen. Dit is een citaat natuurlijk. Dit is niet even voor de luisteraars. Dit heeft niet de persoon hier gedicteerd. Dit wordt geciteerd. Deugdzaamheid is dat, hè? Deugdzaamheid, ja. Deugdzaamheid, degelijkheid is virtue, ja. Ja, deugdzaamheid, ja. Het beoefenen van deugdzaamheid. Daar kan de meneer de paus nog een puntje aan zuigen, trouwens. Met wat zijn organisatie uitgefroten heeft.
En over het verspreiden van de rijkdom en equally distributed, gelijkwaardig verdeeld. Ja, mm-hmm. We beginnen vooral mee, meneer de paus. Nu okay. Komt een van de belangrijkste alinea's van dat hele boek. Oké. Okay. Vaticaan II bevestigt het katholieke doctrine zelf tot terug in 1302, toen paus Bonifacius de 8e bevestigde dat het absoluut noodzakelijk is voor de redding van ieder menselijk creatuur, ik doe het me even zo lelijk mogelijk vertalen, om onderworpen te zijn aan de Romeinse pausdom. Aan de Romeinse pontif, ja, dat komt van Pontifex Maximus, hè? Ja. Pontif. En de pontif is dan, ja, oftewel de paus of de pausdom, maar dat maakt nog niet zoveel uit, toch? Ja, dat heeft daarmee te doen dat dat zijn titel is met die hij de wereldlijke en de spirituele macht heeft. Ja, ongelooflijk. Ja. En dit was de inspiratie voor het pausdom om de Verenigde Staten van Amerika te maken. En dat materialiseerde zich in 1776. En het proces, dat was zo geheim als het gedoe, zeg ik maar even, met Reagan en de Vatican, Ronald Reagan bedoelt hij dan, Production of Eastern Europe in 1989. Dus de Heilige Alliantie, hè? Daar speelt hem op aan. Hè? Ja. Die Heilige Alliantie, die we al gesproken hadden, die was tussen Ronald Reagan en de paus, om door Polen het communisme omlaag te halen in Oost-Europa. Uh-huh. En deze verswering, uh-huh, bij wijze van spreken, uh-huh, is even belangrijk. Die inspiratie voor deze verswering was diezelfde verswering die in feite gebeurd was om de Verenigde Staten van Amerika in 1776 op te richten. Ja. En dat leidt in feite tot wat? De Amerikaanse regering is Romeins-Katholiek van begin af aan. Ja. En dat kun je alleen dan begrijpen als je dat in die samenhang ziet. Ja, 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 ja. Waarbij Vatikan II, dus het Tweede Vaticaanse Konzil van 1963 tot 65, bevestigt de Romeins-Katholieke doctrine, ja, dat het absoluut noodzakelijk is voor de redding van elke menselijke creatuur om subject te zijn van de Romeinse pontif. Als je dus niet onderdaan bent van de Romeinse pontif, kun jij niet gered worden. Ja, exact. En precies dit was de inspiratie voor het pausdom om de Verenigde Staten van Amerika te creëren in 1776. Deze uitspraak van Paus Boniface den 8. in 1302 in zijn bulle Unam Sanctam. En iedereen mag dat alsjeblieft opzoeken. Dat is officieel Vaticaanpapier. Vind je op elke officiële Vaticaanse website. Hm. De pauselijke bulle. Unam Sanctam. Tik dat in en lees het voor jezelf. Als je mij niet gelooft. Ja. Het is zo. Ik kan het nog, als ik ook een beetje zout erin mag doen. Alsjeblieft. Ik heb met mormonen gesproken. Die kwamen bij mij op bezoek. En de tweede keer, toen ze bij mij waren, dat is een lang verhaal wat er allemaal gebeurde, maar ik heb ze heel keurig behandeld. Ze hebben alleen maar water van mij gekregen en rooibos thee. En ik heb ze vriendelijk ontvangen. En dan vroeg ik aan die lui, nu heb je het over 2007, 2008. Hè? Want ik wist inmiddels dat zij opgericht waren door Joseph Smith. En Brigham Young had ermee te maken en dat waren Freemasons. Dat wist ik. En toch ga ik met die mensen met respect op. Hè? En ik vraag aan die mensen, kennen jullie het begrip antichrist? Want op hun verzoek had ik hun hele boek echt van kaft tot kaft gelezen. Want zo ben ik. Hè? Als ik wat beloof, dan doe ik het ook. Ze kennen jullie de antichrist? Ja, die onderkenden ze wel. Ik zeg, ja, moet hij nog komen? Zit hij ergens in de hemel of is hij er al? Nee, zeiden ze, die is er al. Ik zeg, wie is het dan? Toen gingen ze mompelen, zeiden ze, de katholieke kerk.
Maar ze durfden het niet hardop te zeggen. En die zijn dus opgericht door de katholieke kerk. Dat, snap je? De vervelende kortsluiting die hier gaande is eigenlijk. Hoewel we eigenlijk zitten toe te kijken hoe, Nebuchadnezzar opnieuw opgaat. Want dit gaat toch niet? De katholieke kerk heeft die Freemasons gemaakt. Die Freemasons maken de Mormonen. En de Mormonen gaan lopen vertellen dat de Vaticaan de antichrist is. Het is, gewoon een citaat. Het is gewoon gebeurd. Ik zeg niet dat het een hele grote beweging is. Maar het is toch een leuke anekdote. Ben je weg? Nee, nee. Oh, nee, nee, nee. Ik ga weer verder voorlezen, ja? Alsjeblieft. Besef eens. Het land wat we heden ten dage kennen als het district van Columbia had vroeger de naam Rome. In 1663 kadaster verslagen. In de 1603 kadaster verslagen is aangetoond dat het district of Columbia dat had de naam Rome. En de vertakking van de Potomac rivier die daar langs liep. Langs Rome dus, aan de zuidkant, die heette de Tiber. Deze informatie is vastgelegd in de editie 1902 van de katholieke encyclopedie, het artikel over Daniel Carroll. Kleine commentaar. Ja. Het is heel belangrijk dat Tapper Source hier vernoemt, deze informatie was gerapporteerd in de 1902 editie van de katholieke encyclopedie. Ja. Onder de artikel van Daniel Carroll. Ja. Waarom? Omdat de volgende uitgave van de katholische encyclopedie kwam eruit, drie keer mocht je raden, ja. 1967, na het Tweede Vaticaanse Conciel. Ja. En veel dingen die in een vroegere editie daarin stonden, ja. Staan in een latere editie niet meer daarin. Aha. Nu neem ik iets weg wat nog komt, wat hier staat, maar ik neem dat niet weg omdat ik dat gelezen heb. Ik neem dat weg omdat ik het weet en omdat ik een tijd geleden van mijn broeder Brett Norman in Minnesota de complete katholische encyclopedie van 1913 toegestuurd gekregen heb. Die gemaakt was tussen 1907 en 1913. Ik heb de complete encyclopedie in boeken hier bij mij thuis staan. En ik heb daar al fouten ontdekt om achterover te vallen. Dat is het herschrijven bijvoorbeeld, van geschiedenis. Bijvoorbeeld met de coronation oath. Ja? Dus de eed die de koning of koningin van Engeland moet afleggen. Mm-hmm. De kroonede, de troon. Ja, nee, de kroonede. Ja. Als je de online katholieke encyclopedie van 1913 pakt... Daar staat niet dat in wat in mijn gedrukte versie van 1913 staat. Aha. Geloof het of geloof het niet, maar ik heb het bewijs hier bij mij. En ik heb daarover gepraat tijdens mijn lezing van het boek Alle wegen leiden naar Rome, All Roads Lead to Rome, dat ik op dit moment bezig ben om hoog te laden op mijn kanaal. En daar in de Engelse lezing lees ik dat voor wat op de website staat en lees ik dat voor wat in het gedrukte boek staat. En dat is belangen niet hetzelfde. Ja. En Tapper Saucy wil je even de punt maken en daarom schrijft hij me daarbij, deze informatie was gerapporteerd in de 1902 uitgave van de katholieke encyclopedie onder de artikel van Daniel Carroll. En nu vaart voort, want dan komt een beetje dat wat ik daar juist nog gezegd heb, maar het is heel belangrijk dat je als luisteraar, toeschouwer en lezer van dit boek, deze dingen onthoudt. Die editie, wanneer de dingen in stonden, is heel belangrijk. Het is gelijk wat je juist voorgelezen hebt. Ja. In de kadaster van 1663 stond in dat District of Columbia Rome genoemd was en de tak van de Potomac rivier Tiber genoemd was, of Tiber, dezelfde naam als die rivier door het Rome in Italië. Ja. En dat Rome in Amerika met dezelfde naam als dat Rome in Italië, op zijn Engels natuurlijk, Rome in plaats van Roma. Maar dat vind je vandaag de dag niet meer in het kadaster. Nee, dat vegen ze allemaal weg. Ik lees verder voor je. Ja? Het artikel verklaart zichzelf specifiek als zijnde in het belang
van katholieken. En dat artikel in de editie van 1902 was verwijderd van de nieuwe katholieke encyclopedie van 1967. Andere feiten zijn gerapporteerd in 1902 en ook verwijderd van de editie van 1967. Bijvoorbeeld, toen het congres bijeenkwam in Washington voor de eerste keer in november 1800, dan krijg je een quote: de enige twee echte comfortable en de enige twee echte huizen binnen de stad behoorden toe aan Romeins-katholieken. Eén was de eerste burgemeester van Washington, Robert Brent. De andere was zijn stiefbroer op zijn... Schoonbroer. Ja, zwager zeggen wij dan, ja. Ja. Ja, ja. Schoonbroer op zijn Belgisch, ja. Notley Young, a Jesuit priest. Dus de enige twee huizen, de enige twee... Ja, dat zijn dan staten, denk ik, hoor. Nee. Het gaat erover dat er in feite op dat ogenblik maar twee huizen bestonden waar je imponerend waren, ah, dus indrukwekkend waren, en comfortabel om daarin te kunnen gaan wonen, die uitgerust waren om daarin te wonen. Mansions, de enige twee huizen die in die tijd bestonden, als de congres in Washington in 1800 voor de eerste keer bijeenkwam, hoorden bij de eerste burgemeester van Washington in de tijd, Robert Brent, en zijn schoonbroer Notley Young, die een jezuïetenpriester was. Ja. Dat zijn die enige twee. En we zullen later nog leren dat het enige huis, dat het huis waar dat Kapitool opgericht geweest is, ja, dat hoorde bij de Carrolls. Ja. En dat White House, dat leren we ook nog op een later moment in dit boek, mm-hmm, dat Witte Huis, zoals het vandaag de dag nog altijd bestaat, is benoemd naar een jezuïetenpriester, Andrew White. Ja. En ik ga weer even voorlezen zo, maar even ertussendoor, want wit en rood, die kleuren waren, die golden ook voor opper en beneden Egypte. Onder Egypte, of weet het, Lower Egypt. Egypte heette wel twee statenland, of twee landenland. Ja, en je had het witte, de per A was dat. En je hebt dat rode Egypte, dat was daarboven. Dus daar kan het ook mee te maken. Maar aan de andere kant, het kan ook weer zijn, misschien heette White wel helemaal geen White, maar wilde hij zichzelf White noemen, want hij wilde het White House maken. Want White is toch een mooie kleur, zeg maar zelf. Hij noemde Andrew White en is beschreven in dat boek The Ark and the Dove by J. Moss Ives. Precies. Even kijken, ik pak hem weer op. Daniel Carroll was een Romeins-katholiek congreslid uit Marialand. En die heeft twee van Amerika's meest fundamentele documenten ondertekend. Dat zijn de artikelen van de Confederatie en de Grondwet van de Verenigde Staten. Daniel Carroll was een directe afstammeling van de Calverts, een katholieke familie aan wie koning Charles I van Engeland Marialand gegeven had als een feodale baronie. Oh, wat goed dat ik dit eventjes nog met jou doorlees, zeg. En heel belangrijk dat we niet mogen vergeten, de Calverts, waar de Carrolls vandaan komen, en dat weet ik van Tom Fress zijn lezing The Global Vatican on First Amendment Radio 2015-16, zijn een oude katholieke familie die ervoor gezorgd heeft Ierland katholisch te maken, want Ierland was oorspronkelijk een protestantsland. Uh-huh. Nu heb je alleen nog maar Noord-Ierland dat protestants is. Uh-huh. De rest van Ierland, de Republiek Ierland, is katholisch.
Noord-Ierland is protestants. En de Calvert-familie is een soldatenfamilie. Een mercenary, zegt men in Engels. Ik weet niet hoe je dat best naar Nederlands vertaalt. Huursoldaten. Huursoldatenfamilie, die rijk geworden is door heel Ierland katholiek te maken. En deze familie krijgt van koning Carolus den Eerste, King Charles of England, alle koningen die Charles noemen van Engeland zijn altijd katholiek geweest. Vandaar dat heel belangrijk is dat Prins Charles, die zoon van nu Queen Elizabeth, liefst niet koning kan worden, want die gaat weer katholiek zijn zoals zijn twee voorgangers. Koning Karel den Eerste heeft dus Maryland toegesproken als een feudale baronstaat aan de Carrolls. Je kunt daarmee doen wat je wilt, dat is van u. Zij hebben het gekregen van hem. Een donatie kunt u dat bij wijze van spreken noemen. Maryland was de enige van de 13 koloniën die Romeins-katholiek was. Romeins-katholicisme was in de koloniën, in de 13 koloniën in die tijd voor 1776, was katholicisme verboden. Ja. Katholieken mochten geen openbaar ambt bekleden, ze mochten geen mis uitvoeren in het openbaar. Ja? Ja, vind je het gek. Katholicisme was verboden, daar bestaan zelfs foto's. Ik kan je dat later een keer doorsturen. Ik heb foto's van zo'n twee pamfleten hier op mijn pc staan. Dat Kerstmis en Pasen vieren verboden is in Amerika in den tijd. Ja. Omdat die heel goed wisten wat dat was. Maar dus koning Carolus, King Charles, heeft dat aan de Calvert-familie cadeau gedaan. Koning Charles II is diegene die met de glorrijke revolutie in 1688 uit Engeland buiten gesvierd werd. En dan dus Engeland zich 100% protestants geëtableerd heeft. En ze toen de Bill of Rights ingebracht hebben. En de koninklijke eed, van die ik daar straks gesproken heb, geïntroduceerd werd op die manier in 1689. De glorrijke revolutie, 1688-1689. Heel belangrijke data, vooral als je later ook nog mijn boeklezing volgt, Alle wegen leiden naar Rome, en we komen naar het 400- en 500-jarige jubileum van 1588, de Spaanse Armada, 1688 van de glorrijke revolutie, hoe dat in Engeland toen bedacht, of beter gezegd niet bedacht geweest is. Ja, echt wel maar goed, spannend. Dat is allemaal dingen, dat heeft hiermee niks te doen met dat boek, maar ik vind het toch heel belangrijk om eventjes te vernoemen dat de Calverts, dus later dan de Carrolls, een familie waren die dus als soldarijfamilie voor het Vaticaan gewerkt heeft, lang en lang en lang, eeuwen daarvoor al, om dus Ierland katholiek te maken. Ja. Ja, dat is echt. Dat heb ik ook met Tom Fresh die ook bespreekt hoe ze Engeland hebben gepakt. En er is zoveel geschiedenis. Het is bijna zielig voor jou en mij dat wij dit allemaal moeten gaan leren. Dit had gewoon op de middelbare school gedoseerd moeten zijn. Wij moeten, zo dadelijk krijgen wij hiervoor vergoed, mijn vriend, denk ik. Ja? Moet er wel. Carroll, dus Daniel Carroll, heeft zijn opleiding gevolgd bij het Sint-Omers Jesuitencollege in Vlaanderen, waar jonge Engels sprekende katholieken, dan moet ik even naar de volgende pagina, opgeleid werden in verschillende guerrilla-technieken om het voortbrengen van het Romeins-katholicisme onder de protestanten te verzekeren. Ja. En in 1790 heeft president George Washington, een protestant, daar heb je verleden keer al over gelezen, zonder daarop in te gaan, heb ik gezegd kijk, dat zijn zo die dingetjes, daar ben ik blij. Als ik direct eens een keer een commentaar ga geven, ik hou dat nu heel kort. Ja. Vanaf kapitel 20 in dit boek komen we nog een keer op terug. George Washington was geen protestant. Ik ben daar al verleden keer in de uitzending, ben ik daar al over ingegaan. Ik heb gesproken van onder andere de vereniging van Cincinnati, waar hij oprichter en president van was tot aan zijn dood en zo verder. Maar dus Tapasosi schrijft het hier nog, dat George Washington een protestant is. En dat is dus waar ik en
onder andere Eric John Phelps fundamentaal andere mening zijn. En ja, hij is natuurlijk van een andere mening, omdat hij nooit niet kan toegeven dat Tapasosi gelijk heeft met zijn bewering van op de vorige bladzijde. Wat? Ja. De regering van de Verenigde Staten van Amerika, Romeins-Katholiek van begin af aan? Ja. Daar kan Eric John Phelps natuurlijk niet mee overeenstemmen, want Eric John Phelps heeft Tapasosi een Jesuiten-coadjutator genoemd. Ja, handlanger op zijn Nederlands. Een medewerker, ja. Ik weet het ding. En dan maar, goed, ik lees het maar gewoon voor. En die heeft toen congreslid Daniel Carroll aangewezen om een commissie te leiden van 3 mensen om land uit te kiezen voor de federale stad. En dat zou zoals bestemd was in de constitutie. Zoals bestemd was in de grondwet, ja. Ja. En van of all places, ik klinkt als het Nederlands ook wel leuk. Van alle mogelijke plaatsen werd als Rome uitgekozen. en dat bestond in die tijd uit 4 boerderijen. Zeg ik maar even, landerijen. Ja, ja, ja. Ja, juist, boerderijen. En boerderijen. En die behoorden toe aan Daniel Carroll. En het was op zijn boerderij dat de nieuwe overheid. Het was zijn boerderij dat de nieuwe overheid uitkoos om het meest belangrijke gebouw te gaan bouwen, namelijk het Capitool. Ja, uitgerekend op de boerderij van Daniel Carroll hebben zij besloten dat de nieuwe regering het meest imposante en belangrijke gebouw van de Verenigde Staten van Amerika te bouwen, het Capitool. En nu wordt het natuurlijk interessant, als je een keer Tapasosi zijn tip, of die van de editor zijn tipkaart volgen, in het begin heb ik dat ook voorgelezen, hè, die in de inleiding, die heeft gezegd van, je moet dat boek niet van voor tot achter lezen. Lees hier een stukje en daar een stukje. Spring een beetje van hier naar daar. Als je nu eens een keer goesting hebt om naar de achterste kapitelen te springen, The Dome of the Great Sky. Ja, dat dacht ik ook gelijk aan. dat is het leuke aan dat boek. Als je het 1 keer gelezen hebt, of 2 keren gelezen hebt, en dan weet je waar wat ongeveer staat. Je zegt van, als ik dit nu lees, dat maakt dat verhaal af en dat rondt dat verhaal helemaal mooi af. Ja. Dat is het schone van dit boek. Ja, hartstikke leuk. Oh, we pakken nog even een stukje, ja? Tuurlijk. Het Amerikaanse hoofdstad is vol met aanwijzingen naar zijn Romeinse afstamming. Vrijheid, de Romeinse godin, welks beeldwerk de doom kroont, moet je denk ik zeggen, die bovenop de doom staat natuurlijk. Dat is de Romeinse godin die bovenop de doom staat. Was gemaakt in Rome. Bij de studio van een Amerikaanse beeldhouwwerker. Genaamd Thomas Crawford. Je vindt het hele pantheon van Romeinse godheden. In het fresco. Dat de binnenkant van de doom bedekt. Persephone, Ceres, Freedom, Vulcan, Mercury en zelfs een tot God verheven George Washington. Deze beelden zijn gecreëerd door de Vaticaanse artiest Constantino Brumidi. Nou zeg, ik heb het er aardig van afgebracht, vind ik. Sean. Ik had het niet beter kunnen zeggen. Ongelooflijk, hè? Ceres, hè? Ik heb in Wageningen gestudeerd. En daar had je 4 studentenverenigingen. En eentje, daar was er een studentenvereniging waar ook mensen die geen student waren lid van konden worden. En daar ben ik dan lid van geworden. En je had ook een christelijke studentenvereniging. Die waren, zeg maar, protestanten. Die heette SSR. Dan had je de KSV, de Katholieke Studentenvereniging. Maar dat waren ook, ja, een beetje boerse mensen uit Brabant. En dan had je Ceres. En dat waren de dure jongens.
En die hadden de allerlangste vrouwen met de allerinstigentere borsten. En die hadden van die feesten met rockkostuums. En dan kwamen ze met auto's aanrijden. Dat was Ceres. Goddess van de fertiliteit, hè? Ja. En ik weet wat ze bedoelden. Dat was een soort een zielige versie van Skull and Bones. Dat is echt heel erg. Ik weet ook dat Ceres die ging een keer naar Groningen toe. En daar zit er ook zo eentje, die heette Vindicat of zo. Die van Ding van de Waarheid of zo. Die zit er echt aan het grote plein. Maar die hebben een hele brede trap en dan pas ben je boven. En dan kwamen ze vanuit Wageningen, kwamen ze dus helemaal in Groningen met de bus. En die Groningers daar, die hadden allemaal echt heel vies. Maar ze hadden gewoon varkenspoep en varkens- en koeienpoep. Ja, in ieder geval die Wageningers, die gingen helemaal onder de poep, moesten ze de trap weer af. Ik heb dat hele verhaal gehoord. Van een student die dus mee was geweest, of die had ervan gehoord. Waar zijn die mensen mee bezig? Je hebt er wel wat beters te doen in je studententijd, dan op je medestudenten te gooien met excrementen van animales. Ik weet het echt niet hoor. En een vulken en Mercury. Maar wat is dan George Washington? Dat was een Freemason, toch? Vertel eens wat aan de luisteraars. Je weet er veel van. Nou ja goed, ik wil ja niet alles voorwegnemen wat later nog in dat boek staat, waar we later over gaan spreken. Maar het is dus duidelijk dat hier in dat Capitool, dat dus in dat fresco, dat van Brumidi daar gerealiseerd werd, dat daar George Washington vergoddelijkt wordt. Gek hè? Noem mij eens een keer een protestant die vergoddelijking wil. Dat mag helemaal niet. Spreken. Natuurlijk niet. Dat is hetzelfde natuurlijk wat ze aan de andere kant gedaan hebben met Abraham Lincoln. Mm-hmm. Waar ze, als je dat Lincoln Memorial gaat bekijken, waar dat ze hem op een stoel gezet hebben, waar zijn arm leunt op fascies. Op die mm-hmm. bundels van lectorenbundels. Mm-hmm. Ja? Dat is hetzelfde. En dat doen ze natuurlijk om hem te mokken. Maar met George Washington was dat niet om hem te mokken, om hem te pesten, bij wijze van spreken. Nee. George Washington was een katholiek van begin tot einde. Zou goed kunnen hoor. En dit is één teken daarvan waar dat uitkomt. George Washington kan er niks aan doen als hij daar vergoddelijkt wordt. Hij is dood op den ogenblik. Maar het punt is dat zij dat gedaan hebben omwille van dat zij weten dat hij katholiek was. Mm. En de rol van George Washington wordt later nog veel interessanter besproken. Dat zien we alle nog in latere dingen als we dat boekje gaan bespreken. Maar ik denk dat het interessant is als we nu proberen die laatste anderhalve pagina's toch nog ten einde te brengen in deze uitzending. Want ik heb straks nog een afspraak, zoals ik gezegd heb. Moet straks weg. Ja. We hebben geen haast. Nee, we hebben geen haast, maar ik zou het wel fijn vinden. Nee, hoe laten we je stoppen? We zijn al bijna een uur bezig. Ja, maar er zijn dus heel interessante dingen die nu komen. Hè. Dus het feit, zoals het hier verder gaat, dat het nationale statenhuis geëvolueerd is als een kapitool, dat spreekt duidelijk voor de invloed van de Romeinen. Want geen enkel gebouw kan rechtvaardig een kapitool genoemd worden, hetzij dat het een tempel van Jupiter is. De grote vadergod van Rome, die regeert in de hemel met zijn thunderbolts, ja wat is dat, met zijn donderbliksemschichten, en de aarde gevoed heeft met zijn voedende regens. Ja. Als het een Capitolium was, dan behoort het tot Jupiter en zijn priesters. Nu, heb je heel mooi verschijnt, vertaald. Nu verschijnt een ene keer, ja, de volgende mocht jij weer doen. Ja. Maar nu is eigenlijk het schoonste, als je een keer even napijst. Ja. In 2015 is de paus Franciscus overgekomen naar de Verenigde Staten van Amerika. Aha. En heeft in dat Capitool een toespraak gehouden. Hij heeft de tempel van Jupiter bezocht in Amerika. Ja. Hij is de verlichameling van Jupiter op deze aarde. Hm. Want hij is Vicarius Filii Dei, de vertegenwoordiger van Jezus Christus, ja. Maar de Jezus Christus van de Romeins-Katholieke Kerk is niet de Jezus Christus van de Bijbel. Ik snap je hoor.
En dus is hij van zijn Sint-Petersdom, zijn kapitool in Rome, Italië, gegaan naar het kapitool in Rome, Washington. En heeft daar de mensen toegesproken en heeft hun in feite opdrachten gegeven over wat de volgende tijd te doen aanstaat voor hen. Ja. Dat was zijn bezoek. Echt, dat is ook... ja. Ik weet dat er heel veel ophef is geweest over dat bezoek van de paus aan Amerika. Maar vanuit hier uit Nederland is Mark Rutte een man waarvan we niet eens weten of hij wel heteroseksueel is of niet. En ook nog de hele koninklijke familie. Weliswaar los van elkaar. Maar die hebben allebei een bezoekje gebracht aan meneer de paus. Mm-hmm. Voor nog een jaar geleden. En dat overleg is dan geheim. Ik vind het allemaal zo zielig gedoe. Mijn broeder. Als je een regeerder bent, dan kan je toch gewoon regeren. Wat is dat nou? Dan hoef je toch helemaal niet geheim te doen. En daar zit alles een spooky, spooky, spooky. Goed, zal ik even een stukje pakken? Alsjeblieft. De mascotte van Jupiter was de adelaar. Die de grondleggende vaders hun mascotte hadden gekozen. Een Romeinse adelaar staat op de bovenkant van het huis van de vertegenwoordigers. Een 46 inch sterling. Silver en ebony. Nou, dat word ik helemaal heel hard. Silver en ebony. Ebony is ebony hout of zo, toch? Ebony is... is dat niet van de tandstenen van die olifanten? Hoe noemt dat weer? Oh, is dat ebony? Ja, dacht ik toch. Je hebt ook de zwarte hout. Oké, okay, maakt niet uit. Silver en... Ja. We called a mace. Dat is een doolhof. Oh nee, ebony is zwart hout, hè? Want ebony is zwart hout, ja. Ja, zwart hout. Ja. Zilver en zwart hout. En dat was een muur en dat heette een mees. Maar een mees, dat is een doolhof. En het doolhof is het symbool van de autoriteit in het huis. Als de sergeant ten dienst dat laat zien naar een lid van het congres die zich niet gedraagt, dan het doolhof brengt de orde terug. Nee, dat kan Een meis is een scepter. Huh? Een scepter? Een scepter, een strijdknots. Aha. En die strijdknos is het symbool van... Oké, dus als iemand zich in het congres zich niet gedraagt, dan komt er iemand naar hem toe en die zwaait die stok voor zijn hoofd. Of knalt die op de grond, bom, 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 gelijk een rechter dat doet met een hamer en verorde zo. Huh? Ja? En stelt de orde weer heren. En de positie van dat rostrum... vertelt de mensen of dat huis ofwel in comité is of in zetting is. Oh, wat is dat verschil? Leg mij uit. Dat weet ik niet. Dat weet ik ook niet. Oké. Okay. Dat is ook niet zo belangrijk. En wat is de rustrum? Belangrijker is wat nu komt. Oké. Oké, wil jij die pakken? Mag jij deze pakken? Oh, ik zal eens niks zien, ja. Amerika's nationale motto, Anuit Quebtis, kwam van een gebed naar Jupiter. En dit kunnen we lezen, want dat komt voor in het 9e boek van Virgils epic werk in de propaganda, de Aeneid, een gedicht dat gecommissioneerd werd juist voor de geboorte van Christus, van Caius Marcinus, een multibiljonair en de grote macht achter Augustus Caesar. Het objectief of de bedoeling van dit gedicht was om van Rome een imperialistische monarchie te maken, ja, waar zijn burgers
heel graag hun leven voor gingen geven. Ja. Dat is namelijk wat in de Aeneid later nog een keer voorkomt. Dat lezen we in een later kapitel van dit boek. Dat is gewoonweg schitterend. Als je dat leest, dan begrijp je hoe de Amerikanen in feite misbruikt worden. Omwille van dat ze dom zijn te achtervragen wat dat Aneuid Coeptus noemt. Waar dat vandaan komt. Dat is ja ook iets wat op de Amerikaanse dollar past. Daar kan ik tegen inbrengen, mijn vriend. Dat de mensen hier in de stad Arnhem, die ik dan spreek dagelijks, die snappen er ook helemaal niks van. Ja, maar op die hun geld staat het niet, hè, jong? Ja. Als het op de zegel van de Verenigde Staten van Amerika staat, en ik ben een Amerikaanse burger, dan wil ik wel weten wat op mijn zegel staat. Dan moet ik dat niet naar Nederlander verwijten als die het niet weet wat bij de Amerikanen erop staat. Okay? En de grap is dat ik heb ooit, ik weet niet meer hoe ik eraan gekomen ben, maar ik kreeg een kakelvers 1 dollar biljet. Mm-hmm. Ja, en die trek ik af en toe. Die is inmiddels al helemaal verkreukeld. Maar ik kan hem nog steeds uitvouwen. Daar staat het gewoon op. Kan ik gewoon op de bar leggen. Zeg, kijk dan eens. Stelletje. Ja, mensen kijken, die snappen dat ook nog helemaal. Of ze durven het niet te begrijpen. Er zijn ook mensen die draven helemaal door. Ja. En er zijn ook heel veel mensen die denken van ja, Perry, dat weten we al lang. Er zijn ook mensen die tegen mij gezegd hebben. Ik beperk mij tot mijn naaste. Oh, dat vind ik echt een hele goeie. Dat zijn niet eens christelijke, maar dat is wel een christelijke uitspraak. Hè? Mm. Mensen die gewoon zeggen, ik beperk mij tot mijn naaste. En ook mensen die het uit respect tegen mij zeggen, van Perry, ik snap waar jij mee bezig bent, of wat je aan het ontdekken bent. En dat gaat mijn rijkwijde te buiten. En ik vind het leuk dat je leuk bezig bent. Hè? En ik beperk mij tot mijn naaste. En die mensen die steunen me wel. Ik voel me heel veilig bij die mensen. Ieder zijn heug, zeggen we dan hier in Nederland. Heug en meug. Vind ik ook niet erg. Hey, we zitten over het uur, mijn vriend. Ja, en, maar wil je nog verder gaan? Of nou ja, niet, het laatste stukje? Nou ja, kijk, we hebben nog een hele pagina te gaan. Dat is wel een mooi punt om te stoppen. Want die hebben die twee swastikas mooi in beeld. Ja. En een mooie cliffhanger. En we kijken wel hoe ver we komen. Ja, dat is goed. Pagina 6, we kunnen allebei onthouden. Pagina 6 bovenaan. Doen we dat de volgende keer, ja. Yep. Geen probleem. En dan ga ik even lekker die tekst ook lekker van tevoren lezen. En dan pak ik de volgende paragraaf. Mm-hmm. Ga ik een beetje van tevoren, ga ik vals spelen. Ga ik van tevoren oefenen met vertalen. Ja, maar dat is geen probleem. Ik heb dat boek ondertussen ook een paar keer gelezen, Perry. Ja. En trouwens, ik heb gisteravond 4 keer gewonnen met schaken. Ah ja. Ja, daar ben ik wel een klein beetje trots op. Hè? Een beetje stolz. Ja. Ik heb van mijn leven nog geen schaak gespeeld. Ah ja, maar jij bent weer goed in poelen. Allemaal een kunst. Jij moest naar je vriend en ik ga nog wat doen. Goed. Dankjewel voor het hartstikke fijne gesprek. En ik denk echt dat we weer wat goeds op een rijtje hebben gezet. Wat denk jij? Ik denk het wel, maar aan de andere kant, je ziet wat daarvan komt van te willen doorrazen door zo'n boek. Hè? Als je een klein beetje daarmee bezighoudt en stilstaat, dat kan niet lukken, vriend. Ja, maar ter afsluiting dan, in Wageningen, hè, op de universiteit, daar kregen wij dus, dan moest je 1300 uur per jaar draaien. 1300 studiebelastingsuren. En de kleinste vakken, die waren 40 uur. En ik moet zeggen, ja, dat waren hele makkelijke vakjes. Die schaatste ik door in 20 uur of zo. Maar er waren ook vakken als toxicologie, en er stond een 160 uur voor. Ja, dat kostte mij 180 uur of 200 uur. Wat is het probleem? Het punt is, kennis kost tijd. Dat kan niet anders, ja. En wij proberen, het mooie wat wij doen. Jij hebt gestudeerd en ik heb gestudeerd. Dus mensen horen een heel compact woord. En dan kunnen ze best door geïnspireerd raken. En dan gaan ze zelf ook op onderzoek. Ja, gestudeerd. Ik heb niet gestudeerd. Maar kijk, later in dat boek komen we een uitspraak tegen van Tapper Sauce. Die zal ik eventjes een keer in het Engels voorlezen. Want ik heb die heel graag. Ja, doe maar. En dat gaat een beetje daarop neer wat jij juist verteld hebt. Van, kijk, het gaat zo. Most colleges today are turning out graduates who have studied little or no history. Yep.
Ja, maar die had ik. Ja, ga maar door. Ja, ik weet al wat je. Ja, ik ken hem. Ja, ga maar door. Ja. In 1914, 90% of America's elite colleges required history. In 1939 and 1964, more than 50% did. By 1996, only one of the 50 best schools offered a required history course. The day is approaching, perhaps, when the only historians will be amateurs who study history as self-help, who examine the past in order to make sense of the present and not to be caught unprepared by the future. Tapper Saucy, op bladzijde 374 in dat boek. En dat is precies wat wij doen. Wij zijn op zoek naar de waarheid en als je de tegenwoordige tijd wilt begrijpen, moet je eerst een keer het verleden kennen. Absoluut. Het verleden, zoals het in ons systeem geleerd wordt, is een vervalsing. En daarom kan je geen zin maken uit de dingen die nu in de wereld dagelijks gebeuren. Je kunt het gewoonweg niet verstaan. Niet omwille van dat je dom bent, maar omdat je de verkeerde voorwaarden gegeven bent. Men smijt je in een roerboot, ja, en geeft je geen roeiers mee. Ja. Wat doe je dan? Dan drijft jij met de stroming, hè? Ja. En dan kom je toch weer terug op wat Christus Jezus zei. Want het was in die tijd ook al niet zo vrolijk. Ja, maar er is wel een... Er is onze overgave en onze hoop. En dat wordt mooi duidelijk in deze tijden. Ja, kijk, het enige wat Jezus duidelijk gemaakt heeft, is wat in de tijd van toen gold, wat in de tijd voor Jezus gold, in zijn tijd en na zijn tijd gold, is hetzelfde dat nog altijd geldt. Er is maar één waarheid op deze aarde en dat is de Bijbel. En als je de Bijbel als basis neemt, dan kun je alles andere daaruit in deze wereld afleiden. Aha. Dus als je je op de Bijbel baseert, dan kun je op basis van wat daarin geschreven staat, zien dat de geschiedenis, dat je in deze wereld geleerd wordt, een leugen is. Maar als je de Bijbel als autoriteit voor jezelf niet accepteert, dan heb je een heel groot probleem. Yep. En het is daarom dat het volgende kapitel in Tapper Saucy's boek zo interessant wordt. Nee, het volgende niet, het kapitel daarop. Het volgende is Missionary Adaption. Het kapitel daarop is Marginalizing the Bible. Ja, en die wordt mooi. Het marginaliseren van de Bijbel. En dat is een vreselijk, vreselijk belangrijk kapitel in dat boek. Ja. Dat vooral zijn evidentie tot ons naartoe bijdraagt vandaag. Dus kijk, ik ben momenteel dat boek aan het lezen van Michael Desemlian, The Foundations Under Attack. Hij wijdt hier een heel kapitel aan de vergelijking van Bible verse comparisons. En vergelijkt de Koning James Bijbel met de NIV en met de Good News en de New World Translation. Mm-hmm. Ja? Mm-hmm. En dan zie je zo dingen dat zij gewoon zeggen van, ja maar in Apostelgeschiedenis, the Book of Acts, kapitel 8, vers 6 tot 38, daar laat de NIV en de Good News Bijbel, laat vers 37 compleet weg. Compleet. Mm-hmm. Komt er helemaal niet in voor. Eerste Johannes 5, vers 7 tot 8. 7 is verwijderd en 8 is geherreangeerd. En daar staat tenminste in de King James, for there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. And there are three that bear witness dat in the earth, ja. The spirit and the water and the blood. And these three agree in one. Dat zegt de Koning James. Wat zegt de NIV? For there are three that testify. The spirit, the water and the blood. And the three are in agreement. Daar kan me nog niet vertellen dat hetzelfde is allemaal. Hè? Dus wie mij nog een keer aanspreekt op van, ja maar Jörg, de King James is ook niet het van het. Lees dan een keer zo boeken als dat wat ik hier juist aan het lezen ben. En zie hoe dat ze dat vervalsen. En hoe dat ze vanaf 1881 en daarvoor bezig geweest zijn om de Koning James Bijbel te vervalsen en met alle nieuwe Bijbelversies daaruit te brengen. En dus, ja, ze gaan die Bijbel vervalsen, ze geven ons een verkeerd woord van God.
En als je deze Bijbel leest, dan word je niet geïnspireerd door de Heilige Geest om ze te verstaan. Want de Bijbel is verdomd nog eens geen boek om eventjes maar zo door te lezen, te bekijken en te begrijpen, mensen. De Bijbel is onze handleiding met die we door het leven moeten gaan. Ja. En deze handleiding moet je heel serieus nemen. En je kunt niks doen met een handleiding waar al het verkeerde erin staat. Als je een handleiding neemt van in een auto en daar staat, als je wilt vertrekken, moet je achteruit gaan inschakelen, vol gas geven en de koppeling loslaten. Alleen dan kom je vooruit. Dan gaat u met uw auto niet veel gelukkig worden, vrees ik. Ja. Maar als je een handleiding neemt waar daarin staat van, doe de eerste vooruitversnellingen en laat langzaam de koppeling toe en gelijktijdig een beetje gas te geven en je gaat vooruit rollen. Ik denk dat je dan veiliger gaat zijn. En eerder aan die bestemming komt die je uitgekozen hebt. Het probleem is, als de handleiding vervalst is, is uw leven vervalst. En als je leven hier vervalst is, dan heeft dat tot gevolg dat je het eeuwige leven niet kunt krijgen, omdat je niet weet door wie je het kunt krijgen. Precies. En dat is toch het erge. Het is toch niet maar zo erg dat ze dat leven hier verpesten. Ze verpesten mijn leven hier ook als Christ. Dat kan mij geen barst schelen. Want het gaat mij om het eeuwige leven. Maar dat heb ik alleen door Jezus Christus en alleen door hem als mijn redder aan te nemen. Maar als 99% van die mensen niet weten dat ze door Jezus Christus aan te nemen het eeuwige leven kunnen krijgen, dan zijn deze 99% verloren. En dat is wat ze bedoelen. Daarom maken ze deze verkeerde Bijbels. En daarom zorgen ze ervoor dat wij de Bijbel al niet meer kennen. Van kleins af aan. Mm-hmm. En dat brengt me dan direct tot andere, een andere quotatie van dat boek van Rulers of Evil. Ik weet nu niet of dat ik dat nu hier nu voorlezen muss, maar, moet. Mm-hmm. Of dat we dat misschien voor volgende keer gaan houden. Je mag, neem je tijd. Ja, het staat hier ergens in. Wacht, ik weet niet. Ik kan onderwijl kan ik een muziekje gaan draaien. ik ken het bijna van buiten, maar het probleem is, bijna van buiten is zo'n ding. Ik heb het niet zo graag, dus ik probeer liever die dingen eerlijk te zeggen, gelijk dat hier is. En ik heb het in Duits ook, ik heb het in mijn Duitse samenvatting heb ik het gezegd. Het is een redelijk lange zin. Mm-hmm. Hier komt hem voor, ja, pas op. Maar ik zal hem in Engels een keer zeggen, je kunt hem dan een keer naar het Nederlands vertalen. Mm-hmm. Though our children live in the midst of a Christian world, they faint and perish in misery because they lack the gospel in which we should be training and exercising them all the time. Dus alhoewel dat onze kinderen in het midden van een christelijke wereld leven, vervagen en vergaan zij in misery, in, hoe noemt u dat in Vlaams? Misery? Misère. Omwille van dat zij het evangelium mankeren, in welk hun wij volwassenen, hun zouden trainen. En opleiden de hele tijd. I advise no one to place his children where the scriptures do not reign paramount. Ik adviseer niemand om zijn kinderen ergens onder te brengen of op te voeden, waar niet de Bijbel als bovenste autoriteit werkt. Schools will become wide open gates of hell if they do not diligently engrave the holy scriptures on young hearts. Scholen zullen ver wijd geopende porten van de hel worden, indien wij niet duidelijk en met nadruk de Heilige Schrift graveren in de jonge harten van onze kinderen. Yeah. Every institution where men are not increasingly occupied with the Word of God must become corrupt. Elke instelling waar zich de mens niet hoofdzakelijk bezighoudt met het woord van God, moet uiteindelijk corrupt worden. Corrumperen, ja. Verkruimelen ook wel, hè? Ja. Dan stort het ineen. Ja, je ziet het dat ook. Heeft Martin Luther gezegd, 1520. Ik
vond het zo mooi dat ik dus... mijn dochter die heeft een jaar overgeslagen op het primair onderwijs. En die kreeg, ik weet niet of hij het verteld heeft, maar die kreeg toen een rekenprobleem. In die zin dat ze haalde geen goede cijfers. Hè? Mm-hmm. Heb ik het verteld aan jou of niet? Nee. Dat maakt ook niet aan. Soms, ja. Dus, dan was ik daar, en toen was ik nog getrouwd met de moeder van mijn kind. En dan kwam ik op het evaluatiegesprek en kregen we dat te horen. En ik was nogal verbaasd, want die dochter van mij had een jaar overgeslagen. En ja, bij mij thuis heb ik nooit een probleem, weet je wel. Ook niet qua rekening houden. Want dat kan ze ook, hè? Zij kan rekening houden. Dat komt omdat ze kan rekenen. Mijn dochter weet ook gewoon, als ik haar zoveel geef, dat ik haar zoveel heb gegeven. En toen zei die lerares tegen mij, ja, het is het volgende aan de hand. We zijn van, u bent van de oude garde. U werd nog van de klassieke dingen. En daar heeft jullie kind behoefte aan. En dat zouden ze niet overdag aan mijn dochter gaan leren. Nee, daar waren ze niet van plan. Dat kon die vrouw ook niet toezeggen, want dat mag ze helemaal niet. Wat die Charlotte Esserbit. Maar daar heb ik gewoon aan de lijve om. Ik heb het gewoon zelf gezien. Het was ongelooflijk. Nou, en toen werd ik met mijn dochter, en daar heb ik wel weer een feest van gemaakt. Ik ben met mijn dochter lekker alle tafels gaan oefenen. En dan gingen we, in die tijd had ik ook lage rugpijn. En ik moest huppelen van de antroposofische huisartsen die mij weigerden om medicijnen te geven. Laat staan naar het ziekenhuis te sturen voor een röntgenfoto. En ze zeiden, ga maar huppelen. Dus ik ging huppelend met mijn dochter naar school vanwege mijn lage rugpijn. En zij de tafel van 6 opdreunen. En dan van voren naar achteren, van achter naar voren. Ja. Maar dat is thuisonderwijs, ja, het is echt verschrikkelijk. En ik kan dat dus wel. Want ik kan wel de tafel van 6 van achteren naar voren. En dan kan ook at random, 6 keer 6 is 36 volgens mij. Ja, maar er zijn spijtig nog landen op deze aarde waar dat je onder straf kinderen geen huisschool mag geven. Zoals Duitsland. Ja, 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 ja. Duitsland ook, ja. In Duitsland is huisscholieren compleet onder straf verboden. Ja, als je kind weghaalt van school. Als je thuis andere onderricht geeft, ja. Ja, ja, ik heb dus, mijn kind ging gewoon overdag naar school en dan gewoon die tijd ja, die je dan nog hebt. Dat is nog iets anders, ja. Maar in landen zoals Amerika en ook in Engeland en zo is homeschooling dus wel nog geoorloofd. Hè? In landen als Duitsland is dat onder de wet verboden. Hè? Je kinderen worden je afgenomen als je dat doet. Je gaat de gevangenis in als je dat doet. Je mag je kind niet thuis houden van school. Als je in feite dat probeert te doen, wat Tapper Sorcy hier zegt, of wat Martin Luther in 1520 gezegd heeft. Mm-hmm. Onderwijs je kinderen eerst en vooral in de Bijbel en al de rest komt van alleen, zeg ik maar een keer zo. Ja. Goed, Perry, we waren ondertussen al lang bezig. Ik denk dat wel goed, hè? Tot de afsluiting wilt komen. Je hebt nog die opname van de eerste deel waar er iets misgegaan is, technisch. Dat heb je nog? Dat je kunt bijeenvoegen of moet ik je dat toesturen? Het eerste stuk, ik heb een oversturing gehad. Mm-hmm. Dus als jij de hele audio aan mij toestuurt, dan zet ik de video erbovenop. Oké, ik zal het je direct doorsturen. Ik ga het niet bewerken, dat kun jij doen. Ik stuur je gewoon de originele recordings van de Skype-call eventjes toe en dan kun je dat doen, oké? Ja. Dan wil ik nog eventjes goeiedag zeggen aan de toeschouwers en mij ook bedanken voor die commentaren. Weil dat waren op onze laatste video, de eerste van Rulers of Evil, die wij samen gedaan hebben, waren ja 2 commentaren, dacht ik, van Lineke aan de ene kant. En dan was er nog andere meneer. Jorni22, volgens mij. Jorni22, die daar iets op geantwoord heeft. Dus bedankt voor de feedback die jullie daar gegeven hebben. Zal ik eens zien hoe de feedback op mijn eigen kanaal is, als ik dat ooit eens een keer bij mij omhoog laat. Maar ik ben zo druk bezig nu met dat boek te doen van All Roads Lead to Rome. Morgen moet ik daar het Engelse eerste kapitel opladen, wat daar komt. En dat is echt spannend. En gelijk ik in het begin gezegd heb, van ik ben ondertussen bezig met The Secret History of the Jesuits te lezen van Edmond Paris. En andere dingen weer te gaan doen. Dus ik heb veel op mijn kanaal te doen, dat deze Vlaamse
video's een beetje tekort komen, daarvoor mijn excuses, maar je kunt niet alles, ik kan niet alles doen. En ik heb op mijn andere kanaal heb ik geen enkele toeschouwer die zich voor Duits of Vlaams interesseert, dus moet ik het op mijn hoofdkanaal doen. En daar hebben Duits en Engels momenteel het voorrecht of de prioriteit voor mij om te doen. Ja. Dus sorry daarvoor, maar ik hoop dat jullie genoten hebben van dit bijna complete eerste kapitel van Tapas Saucy's boek Rulers of Evil, Heersers van het Kwaad. Een boek dat ik iedereen zou kunnen aanraden, want daar zijn, en schrijf dat eens een keer op, 3 boeken die je gelezen moet hebben in je leven. Dat eerste boek is de Bijbel. Dat tweede boek is Romanism and the Reformation van Henry Grattan Guinness. En dat derde boek is Rulers of Evil. Ja. Zo simpel is het. En als je dat doet in die volgorde, dan ga je een verstandhouding van deze aarde hebben om die u iedereen in uw buurt gaat benijden. Ja. Nou, je hebt mooi gezegd. Jurk, blijf nog even hangen. Dan ga ik even de afsluiting doen. Want jij was mijn gast. Mensen, je hebt gehoord dat Jurk Liesman ongelooflijk goed zijn best heeft gedaan op het begrijpen van wat er hier aan de hand is. En hij heeft ook nog een Bijbel gelezen. Nou, ongelooflijk bedankt dat jullie hiernaar geluisterd hebben. En op zijn hamburgers, en dat is niet omdat Jurk Liesman toevallig uit Hamburg komt, dat is een conspiracy theory. Maar op zijn hamburgers zeg ik tjus. En dag liefers. Nou, dat was hem. Ja, ik moet eens een keer, als je mij een keer begroet, de volgende keer.